Oh, ik denk wel. Ik keer de trein, ik denk wel. Waar komt dat nou bij? Zat je hem sjoggen, ben ik eens een keer in een oordeel van Ljout. Zo, daar is het centrum. Ik ben even wat uitwiekt. We zijn namelijk in de comments laatst van... hey, kijk eens even naar de centrale daar. Hey, hoi. Ben je influencer? Ja, ik ben influencer, ja. Oh, waar zit je? De Frieske Vlogger. De Frieske Vlogger heet het. Friese vla. Oh, Friese vla. Ja, de Frieske Vlogger. Kun je dat optypen? YouTube of? Ja, YouTube, ja. Of ben je ook een influencer? Nee, dat niet. Kun je dat intypen? Ja, even kijken. Even hoor. Momentje, ik heb Russische letters. Oh, heb je Russisch? Nee, Oh, heb je dan Russisch? niet, dan niet. Oh, ja, Nee. oké. Als je het zo vasthoudt? Ja. Ik ben die hier. Wie ben jij? Ben jij? Dat ben ik. Oh, wat leuk. Ik hou die camera vast, Ja, hou je de ja? camera vast? Ja. Ja. Voorzichtig, Ik film mezelf wel Oh, verder. oké, Ben je live of? Nee, niet live hoor. Oh. Привет, всем привет. Geweldig. Die mevrouw die hier nog een heel verhaal, want ze die livestreams op haar kanaal in de Klingon-taal of zoiets. Dat is dan de taal van Star Trek. En ik zelf ben bij de Anytime even te plassen geweest hier op de centrale. Want dat is blijkbaar echt het openbare toilet hier. Dus mocht je op de centrale wezen, dan mag je heel nog naar de wc daar. Dan kun je gewoon bij de Anytime binnenstappen. Dan kun je gewoon vergees zonder betaling naar het toilet. Ja, Wat wie voor jou de reden om even naar de centrale te gaan? even sporten. Oh, sporten. Ja. Goed, ja, dan zie je de basic fit van zelfs. Ben je zo sportief? Ja, Oké. met er wat vet blijven, hè? Op leeftijd. Ja, dat is echt zo. En wat doe je dan vooral in ook vrije sportscholen? Krachttraining, cardio, nou van alles wat, hè? Je mag geen alleen mee krijgen, je bent een sterke vrouw. Ja, dat zou ik nou niet zeggen, maar Oké. ik doe mijn best. En wat viel je nog van de centrale hier in Ljout? Ik vind het een mooie centrum. Hoe noem je dat? Er is van alles. Het is jammer dat Big Bazaar weggaat, maar ja, zulke dingen gebeuren nou een keer. Ik las de Jisk wordt geopend. Ja. De Aldi Ik mag- komt hier. Ja, want dan zie je eerst net een supermerk. Hè? Is dat iets wat je nog mist in een supermerk? Of, Nee, niet echt hoor. Nee, want je hebt Cambuurplein dichtbij en daar heb je nog genoeg supermarkten. Dus ik vind niet dat dat een gemis is. Nee, ik vind het een heel prettig gebied waar je winkelen kan. Je hier alles. Ja, want jou kom je dus blijkbaar vooral om te sporten, weet ik net. Maar... Nou, nee, je komt overal wel hoor. De Action en Bristol, speelgoedwinkels, de Quantum, Leen Bakker, Mediamarkt. Ja, je heet alles. Ja, het is een soort haast meubelboulevard Ja. wat, hè? Maar al die dingen natuurlijk, Berggoed, Ja, maar van alles wel. Ja, Ja. de Berggoed, nou ja, hoe je daar niet zo vaak te wezen, maar... maar er is gewoon genoeg. De Praxis, ja, Decathlon. Ik kan niet zeggen dat hij iets mist. Nee, en Nee. ben je hier dan in de buurt of kom je van verder om hier Nee, te ik komen? woon hier wel ik woon in de Bloemenbuurt. Dus bij de Groningenstraatweg. Dat Ja. is ook mooi dichtbij. Ja. Ik vind, ik mag hier graag komen. En de Jusk, de Jusk die hier al, de Jusk. Zal maar eens uitspreken, daar is nog Jisk. Wat zei je maar, Jusk of Jisk? Hey, goeiedag jongen, hoi. Ja, hier zit al de... Nou, het zit er net bepaalde hier op mut. Huh? Het is wel inrichten daar in de Jusk, maar... Wel die hekken eromheen, het ziet er net uit of wat je daar... echt daadwerkelijk naar binnen te kennen. Dus het is nog net klaar. Ik moet eerst ook opzoeken om te zien wanneer het uiteindelijk wel klaar is. Ik weet misschien wel een beetje de contouren zien hier, maar ik denk dat dit een parkeergarage wordt. Zo lijkt het tenminste. Dus kun je je voorstellen dat het dat een winkel wordt met een helling. Cool hè, een winkel met een helling was zo'n winkel in Kerst. Dus een man alleen nog je kleermaatjes hier. Hoi. Wat zei je? Ja, net schrikken hè. Dit wordt een parkeergarage. Dit wordt een parkeergarage. Oh, we horen al van ja, ja. Hé, ik zei van, wordt dit een parkeergarage? Ja hè? Oh ja.
Leuk. En de Aldi komt je bij, toch? Of net? Oh, wie is dat? Er wordt een stukje van Ikea van keukens. Oh, zo, ja, want ik begreep ook inderdaad dat ze iets, maar... Ik begreep het de Aldi, maar ja, dit is ook, ja. Dit is een parkeergarage. Als er neig is, van hoe hast aan de orenkant van de stad, dan komt natuurlijk dat Cambuur naar het Cambuurstadion. Daar zitten ook al winkels. Ik weer een Aldi trouwens. Nee, deze video is net sponsored. Hier komt ook weer een Aldi en als je naar oren winkels, dan denk ik van jeetje, dat is wel heel veel winkels voor een... Hey, hoi! Best wel volle winkels van jou, denk ik. Maar weet het net, misschien kom ik gewoon heel veel omheen altijd. Ik had geen idee. Ik had er eigenlijk weinig zicht op. Zo, nou, meneer de oliebollenman. Dus de Friese vlogger. Ja, de Friese vlogger, ja. U bent alleen flink aan het voorbakken, hoe moet ik het zien? Ja, nou ja, ik ben nog aan het opstarten, hè. Oh, ja. Zo, 's ochtends, kijk, s'avonds gooien we eerst alle oude oliebollen weg die we niet verkopen. En dan 's ochtends maken we weer de verse, zeg maar. Dus we verkopen elke dag vers. En hoe lang staat u hier op de centrale? Dit is het 19e jaar. Oh. Voorheen stonden we 29 jaar op de Nieuwstad, waar nou dat stukje gras is. Weet je wel? Daar is de wagen. Ja. Ja, Dus u heeft toch wel heel wat meegemaakt hier op de centrale, zou ik maar zeggen. hier op de centrale wel, ja. Ik heb de BCC al overleefd, zeg. Want we waren hier al voor de BCC en nou ook al na de BCC. Ja. En hoe was het toen u hier dan begon 19 jaar geleden? Heel rustig. Alleen, weet je waar, ik was in de carpentheid. Ja. Volgens mij de Quantum was daar, of ook nog niet eens. Ik weet niet of het meteen was, dus er waren maar een paar winkels. En die Paris die was daar, hè? Die broodjeszaak, Santerie die was daar en het was een heel rustig plein. Maar op een gegeven moment kwam daar Action bij, dat was al een jaar later. Toen werd het al een stuk drukker. Ja. En wat was voor u dan de keuze om hier naar de centrale toe te gaan? Want u zei al van ik stond eerst op de Nieuwstad. Ja. Maar u zag het hier wel zitten? Of? Nou, we zijn reizigers, hè? We gaan van de ene plek naar de andere plek. Ik ben begonnen in Amsterdam, voor mezelf dan. Hè? Mijn ouders hadden daar die plek al. Maar daar ben ik echt voor mezelf begonnen. Op het Christian Huygensplein en Watergraafsmeer. Toen was het oude Ajax-stadion er nog, voordat het afbrandde. Oké. Maar u voelt zich wel thuis hier op de centrale? Jawel. Ja, 19 jaar al, hè. Kijk, dat is niet even niks. Nee. Ja. Nog 19 jaar erbij? Of, Als ik het haal wel. Ja, ik kan wel, ja, tuurlijk. Ja, ik kan wel eentje testen. Ja, tuurlijk kan ik wel eentje testen. Dat is helemaal geen probleem. Kijk. Ja, in principe het goede moment natuurlijk. En nu worden ze vers gebakken natuurlijk. Ja. Hè? Koude, maar goede oliebol is koud ook lekker. Net zoals een pizza. Oké. Die is een dag later ook lekker. Geweldig. Ik ga inmiddels wel aardig wat mensen vragen. Axel, wat vreeg je mij voor deze video? Maar een paar mensen hadden net heel veel zin hoor. Dus ja, dat maakt het even wat lastiger hier. Goeiedag mevrouw, zoek je wat vreeg je mij? Ja. Hoe kom je echt Hoe de centrale zelf bedoelt. Ja, hoe de centrale zelf. Ja, wat vind je ervan hier? Ja, prima. Kom je wel eens wanneer ik wat nodig heb, maar verder. Wat is vaak de reden, wat is dan de reden dat je naar de centrale te gaan? Omdat het op zich wel makkelijk te bereiken is in plaats van in de binnenstad, dan moet je weer parkeer, betalen, et cetera. Dus dat is vaak de reden. En hier is een mooi Action, werk dan vaak in de kern. Dus dat is eigenlijk vaak de reden. Ja. En ben je nou dingen die je missen dan? Je denkt van, oh, die zoek je nog bij wel leren? Nee, net per se. Nee. Nee, Dan ga ik wel ergens anders in. Komt binnenkort weer van naar Jusk, en dan komt ook nog een supermarkt komt erbij. Oh echt? Ja. Oh, dat is het net. Ja, nou dat is op zich wel handig denk ik. Als je dan al binnenkeek nog wat boodschappen. Ja, er worden al die logo's, dus dat maakt makkelijk passen natuurlijk. Maar... Ja, nou ja, op zich wel handig. Ja, ja zeker. Ja, kom je om mij een prettig plezier? Of, Ja, jawel. Oké, ja. Nou goed om die hebben. Ja, heel goed. Nou, wie krijgt een verhaal doorsteken dat ik hier haast net in vrije koeien komt ook weer in Del natuurlijk, die ik wel het vrije ken. Zo ga je dus ook een mega groot scherm hier, hè, machine. Prachtig. Nou ja, we staan nu op een ronde van de centrale, mag ik eigenlijk zeggen, hè? Ja. Ja, wat is je reden om naar de centrale te komen? Ja, voor de KFC natuurlijk. Oh ja? Ja. En wat is er zo fijn om de KFC? Nou ja, wij komen hier best wel vaak. Lekker dus lekker eten. Ja. Oké. En wat neemt je nog vaak?
Ja, kip natuurlijk. Ja, want ja. Ja, kip met patat en een burgertje. Wat voor kip? Want er zijn meerdere soorten kip, toch? Ja, Burger of zo, wat haast alweer? ja, je hebt hot wings en crispy tenders en dat neem ik wel heel vaak. Ja. En wat maakt het de KFC nou beter of oors dan bijvoorbeeld een snackbar-achtige iets? Het is vrij goedkoop, dus Oh ja? ja, dus dat is wel heel Oké, fijn. voor het budget is het goed. Jawel. Ja. Oké. En wat is voor iedereen om naar de KFC? Is het lekker of is het helemaal goed kip? Tuurlijk is het lekker. Wat kom ik je net? Ja, goeiedag jongens. Hallo. Dus die gaan naar de centrale stad, denk ik, deze jongens. De centralisten, die gaan naar de centrale stad. Ja, goeiedag even jongens. Ik ben je onderwijs tak. Gaan naar de centrale stad? Ja, naar Ja? KFC. Oh, gaan naar de KFC? Ja, Wat zijn dit wel dan? eten. Oh, ja, komt hier nog. Denk erom. En waarom naar de KFC? Maar het super lekker is. Oh ja? Ja, maar wel heel duur. Oh, is het duur? Ja, iets te duur. Oh, ja. Oh. Ja, Ten opzichte van wat dan? Albert Heijn. Een beetje goedkoper. Ja, zuidelijk. Is het een broodje natuurlijk bij de Albert Heijn of zo? Maar hij is rijk, dus hij betaalt. Oh, die maat is riek. Die Ja. betaalt alles voor die. Ja, hij is rijk. Dat is makkelijk, ja. Hey. Ja, Ik ga jij toe hartstikke voor de hield. Ja. Ik heb gehoord, jij hebt veel geld. Nee. Je bent hartstikke rijk, zeg je. Jij betaalt straks alles. Nee, dat is niet zo. Nee? Nee, En wat is dan de reden dat jullie naar de KFC toe gaan? we hebben honger. Sorry? Lekker niet, hè? Bon appetit. Dan let het winkelterrein van de centrale weer even achter us. Ik heb een mooie Fiat Fleet waarom naar de stad daar. Goeie meneer, hoi. Ik heb een mooie Fiat Fleet waarom naar de stad daar. Fleet. Zie, wat blijven. Zo. Wat je er? Het oude Cambuurstadion nog, hè? Ja, voor de voetballiefhebber. Het oude Cambuurstadion nog. Ja. Nou, ik trof jou hier even op het Vliert hier even, hè? Ja. Jo, ben je hier op Vliert of? Nee, hierachter in de Jacob Binkenstraat. Die ken ik wel Ja. inderdaad, ja. Ja. Nou, wat vind je van het Vliert? Ja, nou ja. Ja, het is nou wat rommelig hier, hè? Met allemaal bouwtoestanden en nou ja. Ja, verder vind ik er niet zoveel van. Nee. Kom je Nee. vaak op het Vliert of niet? Ja, doorgaande route in feite, hè? Als je met de auto de stad uitgaat, meestal op het Vliet en met de fiets ook hier langs. Maakt het wel heel druk hier altijd, hè? Ja, het is verschrikkelijk. Ja. Ja, vind je het erg? Nou, in de spits sta je altijd behoorlijk lang in de file. Dan moet je Oh. wachten. Ja. Ja. Maar hier, weet ik nog een goed jet hier, maar hier zit ik net het idee opvat om misschien het wel wat wetter hier de helder gooien of niet? Dat had ik al eens jet, maar ik weet net dat dat teruggeeft. Nee. Kost ik een soort yield. Ja, dat zal wel, ja. Ja, het zou wel mooi zijn. Het ziet er wel mooi uit dat hier wetter is. En een stuk rustiger misschien qua Ja, verkeer. ja, dat ik. Ja, Ja. Ik denk dat dat Ja. wenselijk is, maar ja. Maar ja, iedereen moet toch uit de auto, toch? ja, ik weet het niet. Ja, Ja? geen idee. Ja, Dat vind je wel? zeggen Ja, ze. ik weet het, ja. Nou, nee, voor mij hoeft dat niet, maar dat zeggen ze, hè? Dat iedereen niet meer in de auto moet. Nee, zo. Nou ja. Ja, Maar ben je om mijn product plezier? Is dat bij het Vliet hier? Of, ja. Maar ben je hier, ik al hoe lang ben je hier? Ik weet het niet, ik was er niet bij. Nee, nou, volgens mij wonen we hier al 25 jaar. Oh, oké. Ja. Een mooi skop. Nou ja, in Jacobinken dan, maar al 25 jaar, met plezier. We beginnen eerst nog even bij Tamadel, de Big Bad Wolf Records. Even zien dat die open is. Want Tama die zei het heel vaak tegen mij van... kom eens even Del, kom eens even naar het Vliet daar. Maar ik ben er heel weinig. Dus ik doe een hoop van een eertje, no? En ook zien hoe we erbij komen kennen. Goeie meneer. Nou, ik maak je een video hier en ik ben hier in het Vliet. Ik denk misschien het vrij hoe het Vliet. Hier. Ja. Maar ik ken beter. Ken beter, ja? En wat ken je beter op het Vliet? Bovenbuurt, die maakt geluidoverlast. Oh, hij op een overlast? Ja. Hoe kan dat dan? Ja. Hoe dat kan? Nou, ik zal één ding vrij zeggen. Die voorbewoner was veel beter. En nou een andere bewoner, nou die leeft alleen maar 's nachts. Oh ja, ja.
En overdag slaapt hij uit. Het is net een soort papier. Die krijgt er nog wel ritme, zeg maar. Ja, en die rennen hier boven mij. En ik heb de politie bijgehaald en wijkpolitie en de gemeente. Geluidoverlast. Maar ja, ze doen er niks aan. Het is alleen maar appjes sturen, maar ze reageren er niet op. Ze verwachten is dat er een klappen is, uitgedeeld is. En dan komen ze pas in actie. Maar ja, dan ben ik ook een beetje aan de ene kant aan de verkeerde kant. Dus als je eerder slaat, dan ben je altijd de pin uit. Ja, dan is de prijs aan. Maar het kan beter. Ja, want wat ik zelf een beetje idee van is zo'n deze bier, hè, wat coffeeshops, dus ook een park wat bepaalde mensen doen. Ja. Maar ik denk dat die persoon daarboven wennen, psychose heeft. Oh ja. Want het is niet dat ik alleen mot met hem heb, maar die voorbewoner die in die steeg ik ben, die heb ik vaak problemen met hem. Dan is die banden lek stoken, is het ook. Oh ja. Nou. Maar het ontneemt jou natuurlijk wel het woonplezier natuurlijk in een bepaalde plak, toch? Ja. Ik ben hier net met mijn plezier. Toen de voorbewoner ben net boven. Nou, dus goeiedag Ronnie en dit en dat. En, ja, ik vind het jammer dat die voet ging. Hij is verhuisd naar een grauw. Dus en nu heb ik een hampelman die hier boven bent. Ja, die leeft omgekeerde wereld. Ik zoek met Tamasje, maar hier is een kloost. Misschien heb je een tol horen hier meer, dat soort kennen. Ik ga weer 10. Oh ja, tol horen pas, hè. 12 uur. Ja, ik ben vist te verteerd, joh. Ja, ik ben tol horen normaal hier. Ja, ik ging net jongen van, ik is het hier, denk ik. Maar ik weet de val op vliet, hè. Dus ik denk, maar dan maar even, nou, want ja, maar du bist wat aan het struinen, hè, de laatste ja, ik ben aan het struinen de laatste keer. Ik ben op struinen. Kom verder. Ja? En ik een beetje gehouden is hier, maar die kom ik bij de fitness bij, joh. Oh, bij de fitness, hoe fitness geweest. Ja, ik zit nog, had de zwet nog in hier staan. Ja, dat is nog... Verse zweet. Ik moet van de operatie, maar ik even goed op pijl komen, jong. Ja. Nou, hoe is het met die? Ja, best, jongen. Jongen, ik ben op een struin, hè. Ik ben een ja, en du bent fucking druk. Ja, ik nou eens een keer, maar ja. Normaal, je moet heel skoffen normaal wacht je op die vlakjes. Ja, nee, ik ben nou alle dagen, jongen, knal ik er maar in. Ja, die jongen, dan zoek op YouTube zitten we een blauwe stipje achter die namen. Dus dat, wat vergeven, dan mag is eigenlijk Henk en dan mag ik wel webje. Hast je wat hier voor? Ja, ik lees op bijt altijd en dan zoek het altijd even. Oh ja, nou bij je nog. En naakt even. Nou, die hier in de reactie hadden, die zeiden, ja, shows op een centraal en rennen zo het vliert. Nou ja, ik denk dan... Centraal is ik altijd wel reuring. Ja, maar dan hadden mensen vaak wat haast op. Want ik weet niet schrik en dan vreeg de mensen van, hé, mag ik die wat vregen? Maar dan veel mensen niet binnen, dan waarom het... Als het net in de woorden vregen, hè, mag je wat vregen. Wat dan? Dan is dat dood, joh. Ja, maar die man, ik ging niet met mijn man praten, nice, die verteert prima volgens mij. Ja. Die hier wat mat met zijn bovenboom, hoor. Maar goed, ach, ga stem mij praten. Oh, wat dan? Ja, dat is een hele aardige baas, jongen. Ja, hè? Ja, die zou het bandlek stutsen. Ja, maar die man, dat is een hele aardige jongen, ja, maar die jongen is het paard met die buster, jongen. Ja, die erboven bent. Ja. En dan had ik, want dan wen je jouw meestal in het huis. En toen had je wat gehoord natuurlijk, en die ene had een drumstel, dus dan is ik nog een drumstel. Ja, jongen, dus dat dende er het hele huis in. Oh man. En in de simmer, dan ja, dat weet dat ik wel, maar ja, ach, dat is jongens de tolwoorden, staat het stil. Safir had het al. Nee, maar die jongen die had al jaren gewazen, jongen. Dat is wat rustig is. Ja. Ja, nou, wat is er van het vlieg? Gezellig. Ja, gezellig. Mooi buurtje. We hebben hele goede boermensen. Grote ondernemers hier, maar de laatste die ik was bonvoet en een hele grote huizen die worden hier nou alweer, of zaken worden verbouwd. Ja, wat een bekend ding is natuurlijk, het snackbuffet hier. Is er nog steeds te keer alweer? Dat weet ik eigenlijk net. Volgens mij, de ene keer jaar ik van dat het aan de keer zit en de andere keer dan jaar ik van nou, dat hij toch wel een oorconstructie bedacht had, Sinas. Ja. En, maar hij wordt personeel, jongen, dat is verrekte moeilijk te krijgen. Dat is zo, en dat een hal met die werken wel natuurlijk, hè. Right. Met al je mensen, ja, maar dat is toch zo? Wat vloggers. Hek, influencers. Ja. Nee, maar ja, echt werken, jongen. Hammer op. En als ze werken willen, is het 24 uur. En dat kampioenspelen wil ik net doen. En dat het eerste crisdij of zo wil ik net werken, of het tweede crisdij net. Dus altijd al die maanden erbij. Nou, vroeger wie in de brede maand zien. Hoi.
En ik begreep van hoe heet het nou, van de King Kong. Ik zit ook zijn naam. Nico. Ik zit uit Freddy, want ik liep op de Freddie Mercury, vind ik. Vind je? Ja, vind ik wel een beetje, ja. Oh ja. Is het net? Ja. Dat is van de Friese Freddie Mercury. Nicodemus. Die zei hier nog mist, die is de platenbeurs, zei je, maar... Die? Ja. Ja, nou dat wie interessant van de grapboer natuurlijk, maar doe altijd maar in divers. Toen best altijd dan donderjaar en dat Ja. ik zei zo Eduard ik kwam. Hij zei, maar als je naar achter komt, hoop ik dat de camera in mij neemt, want ik heb een donderjaar natuurlijk. Dat was Ja, leuk. een grapje, hè? Zo, ja, zeker, ja. Nico en ik houden altijd wel een specifieke humor. Hij komt van de klaar natuurlijk en ik van de bal. Ja, dat wil wel. Hey, bedankt. Tot later. Hey, shit, kan je de oersterken? Ja, je kan de oersterken. Ja. Ja, een van de bekendste snackbars, denk ik, van jou. Zoek denken. Braaksma heette het vroeger net zo. Ja. Ja, dat is een iconische snackbar. Geweldig. Dan sluiten we even... nou, zomaar even. Dan sluiten we maar even af op de markt hier, hè. Hartstikke bedankt voor het zien. Best wel abonnee, word dan nou echt lid. Kost het weinig zin, maar het zou me heel erg helpen. Want ja, nou, vooral nog alle dagen aan het publiceren ben, kan ik wel enige vergoeding wel wat broeken. Al niet alleen voor de zoon van mijn schoon, want die stiet er nog 2 keer, zeg het. Dus, ach ja. Maar goed, als je abonnee bent, word ik even lid, dat zou heel fijn wezen. Dat helpt me heel erg. En het helpt jezelf misschien ook in de zin dat er meer video's komen. Dus bedankt voor het chat.